4 lang verzwagen Oernema het vervier van handicapten Vartaland, dat onderdeel is van Aliade. Na een oorbesteging wordt dat vervier nou dien terug klomp uit Ede. De laatste rekkens die ik nog hier ben steen bij Oernema wil Aliade net betalen. Het klopt dat zij nog 5 ton krijgen. Maar wij hebben ontdekt dat ze de afgelopen jaren waarschijnlijk onjuist hebben gedeclareerd. Daar hebben we hele sterke aanwijzingen voor. Waardoor wij het vermoeden hebben dat we te veel hebben betaald de afgelopen jaren. Nog eens een 4-4 van je mrieken. Hoe kan het dat je hem daar nou pas achterkomen? Dat is helemaal duidelijk geworden op het moment dat wij veranderden van vervoerder. Want die gaat dan de ritten rijden zoals die in het systeem staan. En die blijken dan niet te kloppen. En dan in heel veel gevallen blijkt het zo te zijn dat de ritten korter waren dan wat ze uiteindelijk bij ons hebben gedeclareerd. Maar nevens Oernema is er direct zo factureerd als Alpraat. En kan Aliade na aanring van de wedstrijd net in de spulregels verhoren. Talant vergeet daarbij dat daar afspraken over zijn gemaakt. En dat Oernema altijd op die manier heeft gereden. En ook op die manier als is afgesproken de facturen heeft gestuurd. Daar is ook nooit in al die 5 jaren nooit enig punt van gemaakt. Daar heeft Talant in alle opzichten aan meegewerkt. Er is wat dat betreft eigenlijk helemaal niets aan de hand. Op verzoek van Oernema dacht de rechter Mandial uitspraak in de zaak. Het bedrijf had het yield nodig om de rekkens en salarissen betalen te kunnen. Krijgen ze het yield net, dan dreigt er een faillissement. Verleden weekend nog waard het transportbedrijf van Oernema failliet verklaren.